Hallo, YouTubers. Jullie zullen wel denken, wat ziet die eruit? Nou, ik heb geen make-up op. Helemaal niet. Niks. Ik heb een beetje puistjes gekregen. Maar ik had een berichtje gehad van iemand op YouTube. En die vroegen mij van, hoe doe jij je make-up toch altijd? Nou, girl, mijn make-up is zo simpel. Ik doe eigenlijk vrij weinig op mijn gezicht. Het enige wat ik doe is foundation, mascara en eyeliner. En een beetje rouge. That's it, darling. En ik zal je laten zien hoe ik het doe. Nou, even kijken. Wat gaan we als eerste doen? Ik pak altijd eerst een kopstick. Dit doe ik altijd onder mijn ogen. Zo. Ik doe even mijn haren even naar achter. Zo doe ik het dus altijd. Oh, wat een kutstof. Ik doe altijd waar het rood is, doe ik altijd foundation. Zo. Dan pak ik mijn... Even kijken. Ik ben nou een beetje getint geworden, want ik ga sinds kort onder de zonnebank. Dus ik maak een iets donkere kleur op nu. Make-up, gewoon heb erop klaar. Waar is de fucking eyeliner hier? Still pay.
Nou. En dan heb ik mijn eyeliner op. Kijk. En als ik dan zie dat ik altijd een beetje ben uitgeschoten of zo, dan pak ik altijd een wattenstaafje. En doe ik dan zo. Mascara. Ik moet zeggen, ik heb nu normaal ook altijd Yves Saint Laurent of Dior of Chanel. Oh. Maar die is me toch net weer iets te duur geworden. Dus ik ben naar een goedkopere versie gegaan. En ik heb een beetje. Nou ja, in ieder geval, ik heb nu een goedkopere versie mascara. En die is eigenlijk, vind ik, bijna net zo goed. En dat is deze. Het is van L'Oréal. En die kost volgens mij iets van 14 of 15 euro maar. En die heb ik nu al voor de derde keer gekocht. En ik vind hem eigenlijk heel goed. Dus ik ga hem nu opdoen. En ik doe het altijd zo. Hier aan mijn oog zetten de hele tijd, man. Op tering gooien. Hey, ik moet even de spiegel erbij pakken, want zo kan ik het niet. Yeah.
Nou, wat ik ook wel eens doe. Ik denk, ja, nou, we zijn nu toch bezig zijn. Hè? Gaan voor de extra's. Ik doe ook wel eens lip liner. In de meest sexy comedy. Ik gebruik altijd deze lip washers. Van L'Oreal. Glam Shine. Die vind ik tot nu toe altijd. Heb ik altijd gehad. Altijd. Of Mother Monster. On Goat, a government-owned alien territory in space, a birth of magnificent and magical proportions took place. But the birth was not finite, it was infinite. As the wombs numbered, and the mitosis of the future began, it was perceived that this infamous moment in life is not temporal, it is eternal. And thus began the beginning of the new race, a race within the race of humanity, a race which bears no prejudice, no judgment, but... En dan gebruik ik deze lipgloss, maar die doe ik als laatst. Ik pak eerst even rouge. As the eternal mother. Ik gebruik ook altijd deze rouge van bourgeois, je fatiguer, tout moi la travailler, bourgeois. Spreek het goed uit, bourgeois of bourgeois, bourgeois, bouillon, kippenbouillon, rundbouillon, bourgeois. Nou, in ieder geval blush bourgeois, deze. Gezien? Okay. And as she herself split into two, ja, zing nou maar. In agony between met two forces, the pendulum of choice began its dance. It seems easy, you imagine, to gravitate instantly and unwaveringly towards good. So. En om altijd een beetje glans te brengen op mijn gezicht, bij mijn wangen heb ik het dan over. Gebruik ik eigenlijk een oogschaduw, dat is deze. €1 op de Albert Cuyp in Amsterdam. En dan moet je de gouden pakken. En dan doe ik altijd een beetje op de tafel zo. Kijk, schud het erop. En dan pak ik mijn kwast. En dan doe ik dat op mijn wangen. Put your paws up, 'cause you were born this way, baby. My mama told me when I was young, we're all superstars. She pulled my hair, put my lipstick on, in a glass of purple glass. Yeah.
altijd doe. Iedereen zegt, wat heb jij dikke tieten. Boah. Dan doe ik altijd een beetje roest als je mijn borsten. Kijk. Dit zijn mijn borsten. Hè? En dan doe je gewoon. Kijk. Beetje over je eigen borst. Look at. Don't be a drag, just be a queen. Whether you're broke or evergreen, your black, white, beige, show life. And then have you not respect for books now? Whether life's disabilities left you outcast, the leader tease. Rejoice and love yourself today, cause baby, you were born this way. No medication, violence, being transgender life. I'm on the right track, baby, I was born to survive. No matter black, white, or beige, should I orient me? I'm on the right track, baby. Even mijn oren bellen nog in. En dan. Dan ga ik weer. Hebben jullie nou een leuk idee voor mij? Van dit moet je gaan doen. Of dat moet je gaan doen. Laat het gewoon even weten en wie weet doe ik het wel. Wat kom jij doen? Wat kom je doen? Kom stil. Maar, wat kom je doen? Wat zat je nou allemaal te doen, ja? Huh? Oh. Hallo, lieve zon. Nou, dat waren het dan weer voor vandaag. Nou, goedemiddag nogmaals en tot de volgende keer. Hè? Oh, wacht, kut. Wat doe ik nou? Don't be a drag, just be the queen. Don't be a drag, just be a fucking queen. I'm on the right track, I'm on the right track. Maybe I was born the way. Bye bye.